Het is niet erg als je nog niet bewust bent van bepaalde dingen. We leren allemaal op ons eigen tempo, en gelukkig zijn we nooit uitgeleerd. Nooit. Het is wel kwalijk als je inmiddels bewust bent van bepaalde dingen. Van onrecht in het verleden, niet jouw schuld, dus niks aan te doen en toch nog blijf vasthouden aan alles dat ons is meegegeven, zonder vragen te stellen, zonder vraagtekens, van alles klakkeloos aannemen, de geschiedenis en mythes. Zwarte pagina's voornamelijk bestaand uit witregels. Ondertussen zou beland op een plek waar veel verkeer waar, in het verleden veel verkeerd waar, meerdere stromingen altijd in beweging waar, geschiedenis wordt weggespoeld waar, gewoonweg werd aangemeerd, geconfiskeerd en weggestopt in zoete verhalen, gemaakt van suiker. Wat tekort aan aandacht voor de andere kant van het verhaal jou nu het gevoel kan geven dat je niks meer mag zeggen. Maar toen aan de andere kant de vele plantages vandaag de dag met een bittere nasmaak en nasleep van ver. Het is niet ver. Als we het er niet over hebben, hoeft niemand zich te verontschuldigen en zijn straatnamen slechts straatnamen en gebouwen gewoon vanzelfsprekend en stellen we geen vragen hoe bepaalde rijkdommen zijn verkregen. In stand gehouden. Standbeelden. Ik wijs vingers naar schuldig, alhoewel zo lang niet meer leven. Nu zijn we hier, her en der. En ik heb geen hippe DNA-test gedaan om erachter te komen dat mijn voorouders Afrikanen waren. Ik waar mij geen illusies dat rijkdom niet werd vergaat over ruggen. Dat klassenverschillen zelfs in de mooiste sprookjes zichtbaar zijn als iets van altijd. Ik kan de stroming volgen dat het zich uitmondt in de open zee van tijd. Surfend over golven van ik ben niet boos. Vaak wel verbaasd, verbijsterd, soms teleurgesteld. Flabbergasted. Hoe dan ook, toch dankbaar voor al mijn vermogen om te kunnen. Omdat ik kan. Omdat ik spreek. Over gestolen, geleend, gewaarborgd, gepakt, geclaimd. In een andere tijd over hoe men went, hoe verkeerd, geroofd, verstopt, opgeslagen, ontvreemd, ontnomen, ontgaan, ontstaan, ontstoken. We kunnen met andere ogen kijken en doen alsof we begrijpen. Vervolgens achter de context verschuilen. Gaan we weer. Daar gaan we weer, daar gaan we weer. Natuurlijk zijn er ook andere manieren om te kijken, om te luisteren, om te begrijpen, om te herinneren, om te leren, om te eren, om niet te vergeten, over niet wijzen, niet wijs zijn, niet zij zijn, niet boos zijn, niet geïrriteerd, niet uit het niets, niet alleen vandaag. Over hoe oude woorden verloren voor winst, oude glorie glansrijk in het licht. Over hoe trots, wie weet, wie deed, wie lief, wie leed, nog steeds. Over hoe meer ruimte voor anders, steeds opnieuw onder de loep. Over hoe nu, hoe straks, ik weet het niet, ik blame me niet, ik blame je wel, ik blame mezelf op momenten. Ik nu met woorden, wetend wat ze waard zijn. Ik namens velen die voor ons waren en nog steeds zijn. Die voor ons waren, lang geleden of dichtbij, dezelfde stem, waardevoller. Ik ben opgegroeid met hoop en omringde goede intenties en blinde vlekken. Als ik me begeef op plekken, als ze het erover hebben. Over gestolen, geleend, gewaarborgd, gepakt, geclaimd nog steeds. Human. Human.